Kom. Is mij? Zo. Wat zit erop? Wat zit erop, zaken? Oh, blomkes. En meneer, joh. Nou, in een oorlog. Straapje. Lukt het Janke? Oh. Goedemorgen, en na je dag een nijvlag. Maar eens even zien water rondkomen in het golfkarken. Hallo! Jiske krijgt er nu het letten. Nou zullen we nog een bakje koffie bij Paak Zaken beppen. Klaasje, ik ga een appeltaartje mee en lekkere bollen voor de geitjes. En dan stiert er voor jou op de planning. We hebben al wat in het oranje, dus Koningsdag. Dus we gaan van de morgen even naar de kleedjesmarkt. Misschien vanmiddag even naar Ljout. Nou, bij ons in het dorp, de kroeg eigenlijk tegen, maar die gaat dan op Koningsdag wel even gezien. Dus misschien hebben we daar nog even sjuggen. Maar we gaan niet specifiek gepland. We sjuggen wel wat de dag brengt. We maken er in ieder geval een hele leuke dag van. Ik hoop dat het droog blijft. Het is nog net heel warm, maar... Hey, Shaki. Wat ben je maar hier mooi oranje. Hey, Wiefke. Ballen, ja, en taart. Neemt u de ballen mee? Oh, hast hem? Oh, goed beter horen. Ja, breng hem aan en dan gaat je eerst een koffie. Hallo, koekoek, joehoe, hallo, koekoek, je hinnen. Nee, zei ze. Zo denk ik, wil eerst naar de geit. Maar eerlijk, we gaan eerst koffie wel even. Ze rennen bij die bal al die kant op. Kom. Dat is mij. Zo. Maandag. Lust ze goed nu, hè? Ja. Krijg hem hem. Ze rent ze bij de bal en de hoed. Ildo! Zal ik die pakken? Ja, pakken. Ik kan het doen. Oh, net vallen. Ja, we gaan zattigheidje dan echt weer. Eerst een koffie. Kom. De koffie er dan net terug, dus dan kun je weer zo'n beestje van. Krijgt Ildo ook nog haar gelik. Krijgt ik nog die gelik? Zo, met hem. Een lekker lui in de golfkar. Zullen we de guides nog in? Ja, ze staan op de auto. Hé jongens! Ah, goeiemorgen jongens. Een lekkere bollen voor je. De bollen. A few moments later. Lekker eten jongens. Alle beestjes weer bekleerd. Nou geven we toch echt om koffie, hè? Met wat koffie gaan. Koffie. Wat is mij eens? Kom maar. Oh, je bent paard al, joh. Jeske geeft mooi voor u zo. Voor de bush. Hij is lang tussen. Jeske, kom. Oh, je wist. Kom maar. Oh. Wat zit erop? Wat zit erop, zaken? Oh, blomkes. En meneer, joh. Nou, in een oorlog. In oorlog met dit al, ja, gaan we nog nooit beter horen. Er zit skimmel op uw staart. En nou dan, Beppe? Voilà. Niet getrouwd. Oh, Oranje koek. gelukkig. Oh, valt dat. Nou, deze die kan in de kliko. Dat is net helemaal goed, geen zaken. Dit is mijn zakentje. Oh, maar dat is ook oranje. Oranje? Dat past nog beter bij deze dag. Oh, Ja, ken je dat nog? gelukkig. Probleem opgelost. Is het lekker, Hildau? Oh, krijg ik een hapje. Nom. Als de slager helemaal er los zit. Eet Hilda maar op. De mem moet niet meer. Mem moet harder ze op. Beppie. Nou, Hildau in. Prikken. En twee. Prik. Nee ja, nou, ze mogen wel graag dealen, jongens. Ja, dat is een slager is op. Maar wie de rest nog? En doe eens de chocolaatje er al in, Chubbo. Krabje, hè? Die lijkt nice. Oh, lekker. Kijk even heen, hè? Naar de brink? Ja. Naar het dorpshuis? Ik geloof dat het binnen is, Beppe, hè? In het dorpshuis. De Nou, kleedjes maar. schuf het wel. Ja, Chubbo. Jiske. Oeh. Doei! Ho! Ga je het dan heel wat ik maak? Klaar. Hey, moesje. Yes! Op naar huis. Ze wil grutzaken, hè, de lampjes.
Dat is een oorsoort skier. Zit die alleen? Oh, met je tante Ilse en Famke gaan echt mee? Ik heb een mooi keuring naar het dwarsvoester. Hé jongens, oh wat was al grut joh. Chickie! Hé wiefje! Hé koekertje, ga straks mee. Wat gezellig. Ja? Mooie oranje sokken hoor. En een tas mee. En ik heb voetbalzakken. Ja. Als die 4 euro voor mij nog? Moest je nog pakken of Ik ben er met een light aan. op de tafel? Pak maar even. Nou, met je hebben de tanden. Wie wacht je op die? Pak de 4 euro maar in. Ja. Een stuk centjes maar. Is er ook centjes mee? Ja, zaak had ik centjes, maar ze vergeten. Moet ze nou even pakken. Ja, toen moet je even stunten. Was er het al, maar ja. Zit ik eens springen? Zo, en dan draait de stuur in de room. En dan was het erop zitten. Wacht je wel? Op zaken? Oké, wat moest die? 6 centen. Hier 4 euro voor, op de markt. Maar die. Ben je 4? Was toen 18 euro, mij? Wow! Nou, ik denk papa beer. Ja, du bist Du bist 2 hier. Wauw. En hoe oud is Ildo dan? 1. En weet je hoe oud zaak is? 6. 6. Ja, sje. Goed zo, 6. Wat voor zaken? Nee? Ja, Famke. Oh, nou had mij nog wat in de beurs. Oh, met je hebben die krijgt vette steuntje, jongen. Ja, Ja, draai erom. Goed zo. Nou, ik ga echt nog wel iets Jilt. Nou, met je maar eens een trucje zien. Schraapje. Goed zo. Slaapje, jongen, ja, jongen. Ja, jongen, slaapje. Wat is het? Dat is cool. Was die daar even mooi? Is die leuk? Wil je een mooi spul, Hilda? Wie wil we graag grabbelen? Ken dat? Hilda, maar zie je wat uitziet, Hilda? Hilda! Oh. Oh, zie je wat uitziet? Zie je wat uit? Pak maar wat. Welke vis is leuk? Die? Oh. Wauw. Zeg ik dank je wel? Dank je wel. Wat zit er in sugarza, Hilda? Nou, lekker hier, hè? Lukt het Janke? Oh. Tje. Tja, mag het even zien? Oh, fluitje. En het zit er nog meer? Een stuiterbal? En hoe? En een hondje? Of een leeuw? Een leeuw en een eindje. Wat hast u hele zaken? Een bal, hoe zoet ik hoors? Ik nog mooi met oranje, hé. Leuk. Maar je mag al een beetje opblazen, Ik hè? wil nog even een heidvreesje. Oh, vreeg maar, schat. Wat is vreeg je dan? Jilt. Och, heer. Wie is 4 euro? Ja, Nou, op eens op, hè? vreesje even. Dat is toe heel, Famke. Dat is toe kocht. Een mooie kassa. Zit er... Oh, wat leuk. En een pinautomaat. Wat een mooie, man. Eet uit zo. Oh, een mooie fiets. Die Famke kregen, hè, van Beppe Rennie. Ik is hier bij de groen. En er is kinderdisco. Op je plaats. Strek je armen. Duimen omhoog. De schouders op. Op je plaats. Strek je armen. Vuisten maken. Duimen omhoog. Schouders op. Hoofd omhoog. Begin. Nee, hoe is ik in Ildo even kussen? Zaken is boeten nog druk een balje natuurlijk. Ah jongen. High five met Roelof. Ja jongen. Dingen en die fiets, hè? Die fiets. Oh die fiets. Het balkje wel onder op de bennenwijn. Kijk, maar Dat is een coole streep met je holle Roelof, ja? Machtig. Eerst zie ik, hoe heet het? Rustloon op de Nee, verkeerde kleuren. Ja, die niet meer
draait verkeerd om die. Oepsie, dat mag maar net. Nee. Dus de groetjes dus. Ja. Doei doei. Zes doei zaken. Nou, dit famke had een gat in de midden geslipt, hé. Hier is zo lekker koest. Wat sliep ze kut? Ja, Andrit. Oh, wat gaat dit wel lekker. 1, 2. Zo, 2. Alle kleren. Ook Oh, kleren. Nou, we hebben besloten dat we net meer naar Ljouwt afvliegen. En dan wordt het wel heel gevliegen. We hebben vanmorgen nog heel mooi voor het west. Misschien dat we aan nog even in de kroeg sjuggen. Die is hier. Maar wie maakt maar even zien. We maken er in ieder geval nog even een gezellige middag van. Zaken is mooi een spultje daar. Maar je net omvallen, toch? Nee. Nee. Ik mag nog aardappel, dus... Wel een ierbijken. Welke is er wel? Oh, de gossip van een beetje nijmeidje. Ja, je, nou heb ik dat extra. Ja, klopt. Want je, dan werkt hij misschien echt wel beter. En dan hoop je dat het lezen duurt. Ik denk dat de eerste appel er maar dan bloot wat in even weer. Want je wiebelt wel, hè? En dan samen. Ja, ja. Zou dit lukken? Oh, de broccoli valt terug. Maar helpt hij een beetje? Ja, die inderdaad. En dan die, denk ik. De wattel. Die is even nice. Zo? Ja. Ja. Oh. Oh. De laatste 2. Dus, Oh, de meeste dingen niet bij. Die zitten net op. Dan moet die het tegen nog, net. ja. Maar het green naar de wattelta. Ja. Misschien kan deze hierbij nog hierbovenop. Hoe krijg ik dat eens een beetje draaien? Dus ik krijg een beetje bedraaien. Zo. Ja. Ik tik rug op. Als je hier... En zo. Oh, nou zak het hè. Toppie. Toppie. Nou, en doe hier is deze auto ook nog. Ja, die mag ik niet stoer. Gaan we al onder stroom? En je met batterij nu, denk ik. Oh, hij zei dat hij... Oh, hij had het accu al onder stroom. Ja. Dit zo. Oeh. Oh. Oh. Ah. Nou ja, we hebben in ieder geval al een schitterende dag gewoon. We maken er nog wat moois van. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de Chill app te downloaden voor op je tablet of telefoon. Oh, maar je zit vlog. Hey. Hey,